zijn wij gewoon daarheen gaan. Ja. En we nemen iedereen mee, want het is een feestnummer is het, hè? Het hele feest. En hoe heet het feestnummer eigenlijk? Misschien mogen we dat alvast even zeggen dan. Het feestnummer, dat heet dan... Het is, als de mensen er rond denken, Ja? dan kan je het wetten bij de moelendel. Dat is een lange titel. Frikandellen. Oh. Nou, prachtig. Go naar die plak naar basis tot kleren. Ik ren achter die jongen met de microfoon. Dat komt ook maar goed, zeg. Hoppatee, ik ren achter die jongen. Zo. Maar dan, denk gelijk in bij... Ja, voor Ja, de spelen. Ik de haal platform, iedereen het zal even bij. wezen, We doen even een zeker. feestje. Ja. We gaan... En een zweetje bouwen. Tijd voor een feestje. Ben je er mee? Ja! Ja, kom maar. De clipper, we gaan clippen, een primeur, een prachtig nijfestje, een feestfestje. En het heet dus frikandel. Frikandellen. Frikandel. La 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 la. Frikandellen, frikandellen. Lekker dik met de vellen. Allereerst een handvol uitjes in de sneetje overdwaan. Dan de spetten mayonaise en een kwakkie rode saus. Samen flappen, dan pas happen, want er mag geen saus ontsnappen. Samen flappen, dan pas happen, want er mag geen saus ontsnappen. Hup, 2, 3, 4, hup, 2, 3, 4, zet je tanden in het vel van een lekkere frikandel. Gaan we samen eten in een restaurant, zegt onze ober, jullie als vaste klant. Hoeven niet te vragen wat je wilt eten en roepen we allemaal een frikandel speciaal. Frikandellen, frikandellen, lekker dik met de vellen. Allereerst een handvol uitjes in een sneetje overdwaan. Dan de spetten mayonaise en een kwakkie rode saus. Samen flappen, dan pas happen, want er mag geen saus ontsnappen. Samen flappen, dan pas happen, want er mag geen saus ontsnappen. Hup, 2, 3, 4, hup, 2, 3, 4, zet je tanden in het vel van een lekkere frikandel. Ja, hoi, er komt nog wat. We starten de derde helft in de kantine. Na wat potten bier zien wij de vitrine. Vaak begint te knorren en roepen wij in koor. Bereid de kok maar voor. Hey! Frikandellen, frikandellen, lekker dik met de vellen. Allereerst een handvol uitjes in een sneetje overdwaan. Dan de spetter, mayonaise en een kwakkie rode saus. Samen flappen, dan pas happen, want er mag geen saus ontsnappen. Goed zo, samen flappen, dan pas happen, want er mag geen saus ontsnappen. Hup, 2, 3, 4, hup, 2, 3, 4, zet je tanden in het vel van een lekkere frikandel. Ah, dat was het! Verrassend dichtbij. RTV